jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Omdat het zo mooi waar is, Joert, maakt het Cornelia een bed in de loft. Daar kunnen wij in lezen. Maar ja, dan wordt Romke direct bij verzels. En dat gaat altijd weer oors als oors. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een bed in de loft. Het is warm. De zon schijnt op het pet van Tomke en op de kop van Romke. Maar we in het tobben, Cornelia? Ja, lekker, iets wetter. Nee, het is een keer net. Ik heb het oors voor je. Kom maar mee. Cornelia gaat naar de kast in de garage. Ze helpt er een grote tas uit. Wat zit er in die tas, Cornelia? Een opblaasboord? Wat bestond een skillere hoen, Romke. Wacht je maar mooi hoor. Cornelia stopt een grote hammer in de tas. En ijzeren heken en een touw. Kleer, kom maar mee de tuin in. Achter in de tuin staan 2 grote bjem. Daar kunnen ze net komen. Cornelia helpt wat uit de tas. Wat is dat voor aankleed, Cornelia? Waarom zit er touwen aan? Dat is geen raar kleed, Tomke. Dat is een bed van stof en touw. Die bied ik tussen de bjemmen en daar kun je dan lekker in sliepen. Oh, joepie! Sliepen? Op een matte. Tussen de bjemmen. Ha, ik blijf liever mijn fjouwenpoten op de groeier. Ik wil er net in. Een bed in de loft. Dat is spannend. Cornelia neemt de grote hammer. In elke beam slacht ze een heek. Ze maakt de hengmatten met het touw vast om de ene beam en om de andere beam. De matten hangen er mooi tussenin. Zo, uw bed is klaar. Mag ik erin lezen, Cornelia? Ja, dat mij wel. Maar net een volle skommelje, Tomke, hoors vast eruit. Heel voorzichtig tilt Cornelia Tomke Ja, in de hengmatten. Oh, wat lijkt dat lekker. Zo, Romke, ik skommel je een beetje. ik wil direct bij Tomke. Maar hoe kom ik erin? Zal ik daar optillen, Cornelia? Ik ben heel sterk, ja? Nee, Romke, ik geloof net dat dat goed komt. Ik ben te grut en te zwier. Cornelia denkt nee. Hoe komt ze nou in de hengmatten? In één krijgt ze een idee. Ik haal je een trap. Dan kan ik er wel bij. Cornelia zet de trapdel. Heel voorzichtig stapt ze mij één poort in de hengmatten. De matten begint te skommelen. Dan zet ze de orenpoort erin. De matten skommelt nog volle botter. Nou, let op het zakje, Cornelia. Ons kiepen we om. Oeh. Oh, ja, ik lees. Oh, wat is dit een lekker bed. En het is hier heel dan het warm door het bjem. Romke shot naar Cornelia en Tomke. Wat lezen ze daar mooi. Hij leidt op een hudde groen. Ik wil lekker in de hengmatten. Dat kan nou niet meer, Romke. Dat is net alleen nog in de hengmat te komen. Dat is te lieds. Ah, de lieds. Ik ben heel taal met lieds. Ik ben heel grut. Shimmer. Romke giet op de achterpoorten staan. Maar hij kan net bij de matten komen. Klim op het trap, Romke. Kijk als Cornelia. Heel stadig klimt Romke de trap omheen. Hij is een beetje benauwd. Doe maar, Romke. Doe maar. Best er haast.
Pas op, net te vlug. Ja. Het kind goed zo. Wat mag ik nou doen, Cornelia? Kom maar, Romke. Ja, ik help die wel. Zo, het is mooi tussen u zien, ja. Voorzichtig stapt Romke van de trap in de hingmatten. Wat leidt er daar nou mooi tussen Tomke en Cornelia in? Wat een prachtig bed, Cornelia. Hier kun je wel sliepen. Ja, Cornelia is ik een beetje sloeg. Tomke ek. Ze doggen de eigen ek dicht. De hingmatten schommelt hinnen en weer. Maar wat vlucht het door de loft? Wat komt er tussen de bjem naar de hingmatten daar? Een vlinter. De vlinter giet zitten op een snuit van Romke. Wat zit er op mijn snuit? Waar kriebelt is ze? Romke vliocht doorheen. Wat is het? Van mijn snuit daar. Romke, wat is er nou? Pas op, wiebel je net zo. stiepen we om. Maar Romke harket net. De vlinter vlucht omheen. Romke wordt leuk. Stoute flinter, zie ik je op een oorplak. Hij giet rechtop staan en slaat naar de voorste poort naar de vlinter. De hingmatter kiet door de kop. Help, we kiepen om. Daar ploft Cornelia naar onder. Tomke valt Bob op haar. Daar komt Romke ik aan. Hij valt Bob op Tomke. Au, mijn stuk, au. Ja, ik moet er sliepen. Zullen wij het nog een keer beziekje, Tomke? Zonder Romke dan maar. Ja. Tomke wil nog wel een keer. Even later lissen Tomke en Cornelia weer lekker in de hingmatten. En Romke? Romke leidt onder een beem. En hij houdt alle vlinters heel goed in de gaten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Bieten. Ik weet dat hij die Tosca maar zou bieten. Hij de moeder via de rieten. Koch je dus zo maar de kiezen, maar dat hoef ik die net uit te lezen. Ja. Als Pier en Marieke bij het zwembad wij komen, rijdt het... Nou, Romke! Stomme hond. Nou ja, dan vindt ze een strippenkaart. Maar hoe als het verder gaat, dat was Machine, want de rest gaat Romke. Romke, jiddo! Pier en Marieke's jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt de week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Mooi de bus. Als Pier en Marieke uit zwemles komen, begint het in een zo te ruim dat ze gauw een bushokje invliegen om even te schooien. Nou, wij kunnen de zwemklim over onderloeken. Dan kunnen we er terug. Ja, Amahula. Ik was je leven rond het ophoud. Het wordt vanzelfs een keer weer droeg. Hé, maar Sjen, wat deelheid. Wat is dat? Een strippenkaart voor de bus? Kun je er al stempelen? Nee, het is een nijen. Eén had hem je pronkelijk lezen laten, denk ik. Je kist nog mij in de bus. Idee. Kunnen we mooi met de bus naar huis, als het zo rein bloedt.
Bij de bus? Hoe dan? We gaan nou toch die strippenkaart? Nou, bij u op een hoek is soms ook een bushalte. Stappen we derde weer uit. Ja, dat is ik zo. En wanneer komt die bus? Weet ik net. Joggen we wel. Pier en Marieke hoeven net zo lang te wachten. Al gauw bleef er een grote bus staan bij de halte. Ze pakken de zwemtassen en ze stappen in. Marieke jouwt de strippenkaart door. De chauffeur wil weten hoeveel hokjes het er aanstempel je mat. Marieke loekt onder de schouders. Maar Pier docht een gokje. 2. Voor u elk 2. Hey, Marieke. Oh. Achterin is nog wel plak. Kom mee. Hey, leuk hè? Oh, we rieden al. Hey, nou wel opletten wat we eruit maken. Het is maar een liedseintje. Zo, daar is het parkje al. En dan gaan we daar omheen en dan ben we er al haast. Ja, spannend. Ja, daar rond het eind van de stritten. Daar haast dus bushokje al. Daar maken we eruit. Oké. Hey, er zit geen in te wachten met die halte. Nee, en er is echt geen die eruit mat. Behalve Pier en Marieke dan. Maar die weten net dat ze dan eerst op een knopje drukken mast. Ons weet de chauffeur net dat er stopje mat. Hey, hoe kan dat nou? Harry trouw. Stom. Hij maakt stopje. Ik zit zo wat zien de chauffeur dat wij eruit matten. Ik ga erheen. Wollen die band achter in de bus even rustig zitten blijven. Onder het rijden, net terug de bus rennen AIB en graag een beetje stil daar. Wat een dombo. Hoe kunnen we nou weten litten dat we eruit willen? Ah, we stappen er gewoon met de volgende halte uit. Dan maar een eindje rennen. Maar er komt voorlopig geen volgende halte. De bus is de laatste hoezen al voorbij. Ze draaien nou de autodiek op, de chauffeur jouwt gas en daar gaat het heen. Op naar het volgende stadje. Nee, hoe mat het nou? Daar gaan we helemaal heen. Waar is die strippenkaart? Zitten er nog genoeg hokjes op? Jawel, hè? Nou, dan nemen we gewoon de bus weer om haast. Ja, toch was het makkelijk praten. Misschien is er wel net eens een bus weer om. Vanzelfs is er een bus waarom. Dat is altijd zo. Kist hinnen en kist waarom. O, zou er nooit iemand met de bus gaan, ommers? Nou, ik hoop je het. Ik weet het wel zeker. Dus mij die zal echt wel gereisd worden. We gaan nog lang thuis geweest als we trouwen weer. Ze zullen wel begrijpen dat wij schoolje voor de Rijn. Zo lang? En het rijdt niet eens meer. Nou, ik kan het net helpen. Het is de schuld van de chauffeur. 5 minuten later riet de bus de autodiek alweer aan. Ze komen nou in het stadje dat Pier en Marieke beide wel eens west hebben, maar geen een van beiden weet je de waai. De bus houdt stil bij het station. Haast elke hier stapt uit. Er staan hier meer bussen te wachten. Nou, eruit. En de orenbus zie je. Kom mee. Maar hoe weten we nou welke bus als we gaan maken? Het zit erop. En oors vreeg je wij het wel. Hé, Pier. Waar zijn we daar uit het station komt? Is dat net die oude garage, man? Dat wij de badkoet van kregen, hè? De oude Vries? Ja. Ja. Ja, is gelijk. Dat is hem. Zullen wij die vreegje wet bewijzen, matten? Ja, kom mee. Meneer de Vries. Ah, jongens. Jim Rick. Wat hier we praten. Ik ben geen meneer, hè? Je hebt zo'n douwe, zei ze. Ja, we zijn wel in een grote stad, maar het blijft gewoon douwe, hè? Wat woon je met vreegje? Ja, wij ben hier met de bus en... Oh, heel naar met de bus hierheen. Je, met je beiden? Ja. En nou matten we weer om. Weet je jou, ik hok een bus bij haar matten? Nee, dat spijt me. Van bussen heb ik geen verstaan. Ik kom nooit in een bus. Een garageman in een bus, dat bestaat net nou. Zo daar staat mijn wijntje. Wijntje? Mijn auto. Mijn sliede. Mijn trouwe makker. Mijn grote liefde. Of hoe is dat maar nemen worst. Je wil nou op huis hoor? Maar dan kan je ook wel met mij maar rijden. Of ga je liever met de bus? Zeg het maar. Nou, als we mij rijden kunnen, dan heel graag. Stap maar in. Taxi de Vries. Ik zet je hem voor de deur aan. Oh, fijn. Maar, als ik vraag je mij, wat ga je mij eens dienen in de stad? Ga je hem nog wat leuks, jongen? Nee, net zo volle. Alleen, bussen? Ja,
En een vlierenfluiter. Oh ja, en een oelewapper. Oh. En net een perenwaaier? Want die hast je dus ook wel. Nee. Ja, maar wel een lanterfanter. Hoi! Ja. Het gedien. Het gedien. Het gedien. Op bed. Stiert om te sliepen. Hij scoort het ding dicht. Mond tussen vergiepen. Ja. Oh bed, het is tijd nou om te sliepen. Oh bed, huid de gedienen dicht. Oh bed, moondochters ze weriepen. Huid de gedienen dicht, het is tijd nou om te sliepen. Het is tijd nou om te sliepen, huid de gedienen dicht, moondochter ze weriepen. Huid de gedienen dicht, moondochter ze weriepen. Lekker koesen. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.